moet het echt trots zetten nou. Ik heb nou geen excuus meer. Je neigt natuurlijk heel snel naar je oude tempo. Maar ja, dat is nu veel te snel. Van mezelf draaf ik al vanaf mijn 15e. Oké, we beginnen hier het heel rustig, zodat iedereen mooi dwang kan. En volgende week gaan we naar rustig. En daarna gaan we wel in stapjes omheen. Want ja, over 12 weken moeten we wel zo'n hele kilometer rennen kennen. Wij gaan naar boeten. Ja, dus probeer de voet voor je neer te zetten. Grond onder je weg. Duw, duw, duw. Teenhak, teenhak. Het is toch dan een beneden als een training? Nee, dit doe ik normaal gesproken net. Ik begin altijd wat met mijn warme lucht wat erin. Hoek van 90 graden. Naast het lichaam. Goed, dan gaan we even oefenen. Klein beetje door de knieën. Ik ben Ronnie Wind, ik kom dus uit Wommels. Ik ben 39 jaar en ik ben werkzaam in de staalconstructiebouw en daarnaast nog sportmasseur. Ronnie had een soort onder het klussenwest, dus gint hij het om te draven. En boven dat had er een blessure, dus ernstig on. Savisa, is dat de tip als je weer beginnen willen? Net denken van ik ga gelijk een rondje van 5 kilometer in. Dat is een aantal minuten. Ik noem wat 6 keer 2 minuten, maar een wandelpauze voor 2 minuten dorst. En in de weekend erop het heel rustig opbouwst. Maar ja, dat is lastig hè, voor een hutrenner. Als je ervaren lopen bent, is soms langzaam lopen moeilijker dan snel inderdaad. Dus, en je ziet iedereen vooruit stuiven. En dan denk ik, moet erachteraan, maar dat moet dus nu even niet. We gaan met 1 minuut zo meteen beginnen, let op. Oké, 1 minuut in je eigen tempo. Ik ben Marit van der Kort en wij wonen in Jouren. En ik werk hier zelf in het ziekenhuis in het Jongenschans, Heerenveen. Ben ik verloskundige. Ik draaf al een heel soort jaren, maar elke keer dan, krijg ik band tussen en dan stop ik weer. En dan heb ik een stok achter door. Mijn zwager die had me de tip, die had een keer mooi dien. Hij zei, het is hartstikke leuk. Dus zo wat. Dit moet eruit, alleen vanuit de schouders. Ja. Die hand, ja, wat doe je daar nou eens mooi als je een draven binnen? Als je die net op de goede manier broeken, dat steeds uit balans rekent en het kost een protte energie. En als het dan wurg wust, ja, dan op een gegeven moment dan haast het net meer. En dan wust heel wurg en dan moest wandelen. Dus het belangrijkste is dat ze naast die lichaam haast en van de buik waaien. Ik ben Anne Hilarides. Ik wen in Hielpen. Het is een stukje aanleiding, de holle leeg, even concentreren op orending. Dochter Ilse is ik bij de training van Sneun, vooral om te zien. Soms zit ik wel eens even mooi te draven, of ze draaft. Als ik kon draven, dan ze maar de fiets en de hoen ze mooi. In Snits draven ze zeker al jaar, want daar komen we Mr. Snake, Henk van der Veer, Marcie Vreun, Kees Poijs, tjin. In training van Snake en meer? 4 mijl, 4 mijl. Eerst maar de 4 mijl. Eerst maar de 4 mijl. Ja. Wanneer is die? Is 14 mei. 14 mei. Moederdag. En dan vies het wel leuk om even stien te blowen voor een interview, maar ja, ze maakt al vierder, hè, deze man. Oh, en dan betinkt Henk nog van, hey, collega Dirk, kom wel even een stukje van u draven. Neem ik de camera vloer. Nou, vooruit hier rond hij dan, hè? Mooi kerel, een klein rondje Kees, hè? Anne, Marit en Ronnie, die ben intussen u draaft. Wat voor tips nemen zij nou maar naar huis naar deze eerste training? Tips voor de houding en heel positief. De hand goed leeg. En dat ga ik even proberen, maar dat werkt ook echt. Ik loop eigenlijk een beetje met holle rug. Dus daar ga ik meteen mee bezig. En de armen goed gebruiken. En mooi recht vooruit. Dus we gaan de techniek weer bijschaven. En dan komt het hopelijk eens een keer goed.